Deze week ben ik op paard met toneelspielster Joke Tjalsma. Ze neemt dus mee naar haar snits en naar Loon. Wie beziek je in Tjerken? Omdat er nooit praat wordt hoe de pijn of het verdriet wat het dient had. Weet je dat als bij en ik net, dat realiseer je pas later. En hebben biet, midden in snits. Zullen ze in orde? Ik heb iets. Ja. Ik ben onderwijs naar snits voor een treffen met toneelspielster Joke Tjalsma. We hebben oorsprutsen aan de Koopmansgraft, dicht bij haar ouderlijk huis. Hey Joke, goeiemorgen. Hey, goeie, Goeie. Hallo. Hey. Hallo. Leuk. Snits. Ja, snit. Van mij samen een plakje in snits. Maar nevens mij voor die wel een plak met een stukje sentiment. Een plakje met wat skiernis in snits. Zeker. Daar viel ik je, had ik je roer in en denk, ja, als Liets Famke wou ik actrice worden en nu word ik interviewd als actrice, dus dat is wonderlijk. Ja. Wonderlijk, ja. Ja, maar die praktisch, die heftig toen, hè? Waar je bent opgegroeid. Ja, in die straat hierachter, Willem Lodewijk ben ik opgegroeid, ja. Want toen zeggen dat de Ruudjetten hier kan hier een praten. Wie is hier een praten te vinden? Ja, over die fiets naar squallen natuurlijk, middelbare squallen. Maar ik mag de hoenje het kuiken herinneren. Ja. Dus ja, Boatje, ik weet nog wel een keer, daar kwam ik daar voort, want daar was een squalvriendin van de leden squallen. En toen lag er een bootje en er lagen twee mensen in te krikken. En ik weer, 8 of zo, is wel dat je denkt, hé, wat doet die daar? Dat is net lekker. Dat is, wist je wel dat je denkt. Dat is ondogens of zo, dat weet je wel. Weet je wel. En dan doen we van Gutte Hamer in de bossen, want we willen daar dan een hut ontbouwen. Er is wel wat sentiment bij mij op. We rennen bij de graaften van Snitsdel naar de Haringsmakade. Een mooi visplak om ons angels in te smieten. Oké dan. Perfect, niks meer aan doen. Zullen dan weer in je nater rond. Meid, en dat is gewoon goed aan om eigenlijk zo elk wietvisje wat te vangen. En als us aanzien het water leidt, gaan we weer om naar de jeugd van Joke. Zij dus krijgt dan, hè, van hier in deze omgeving leidt een heel praten sentiment. Ja. Hoe zeg dat leven je de rug? Hele jeugd. Ja. Nou, ik vond het heerlijk. Ik was een heel blij baan. Ik was altijd een watje. Ja. En ik dacht, ik alles baan, hè. Wat moet het nou als je ouder wordt? Wat moet je dan? Tutje, watje? Nou, dat leek me helemaal niks. Ik wil watje blijven. Kun je naar de, de foto is. Blij bijweek, hè. En ik was gek op dat jasje. Dat vond ik een heel mooi jasje. Ja, hè? Maar zie hoe blij ik ben de Tosken ervoor uitloopt, Ja. maar... En je wist al dat Ja. actrice willen worden. Ja, want ik weet nog wel, ik zit in de tweede klasse van de lerarskwallen en dan vragen ze altijd, wat wil je worden? Nou, dierenarts, dan met dieren omgaan, zei het. En toen was er een famke die zei, ik wil filmster worden. Ik dacht, oh, dan ben ik net de enige. Oh. Ik dacht, er is dus nog één. Ja, echt, dat ik dacht net van, oh, dat is een idee. Nee, ik dacht, Toen wist al er al wist van, ja. maar ik vond filmster wel wat heel greep. Ja? Ik dacht meer een toneelspeler. Wij hingen dan kleuterskwallen in een liet zaaltje met een groot podium erin en er hing al gedienden voor, want daarachter weer dan het toneel. Dan mochten wij soms wel in een groen knollenland. Daar zaten 2 konijnen en die werd dan zitten. En die dan zitten werd, die mocht achter dat gedien. Dus ik moest zitten worden, want ik ook achter het gedien, want ik weer heel nieuwsgierig wat hij nou weer, dat grote podium. Maar dat mocht nooit. Nou, dan werd ik lelijk. Ik kreeg straf, moest ik in de hoek staan. En ik maak wel stukjes, ik speel wat met de band in de garage. Nou. En ik wist natuurlijk helemaal net wat het regisseur weer, maar ik wil wel een regisseur. Ja. Dan moest je daar zitten en dan komt het op wat ik dat is, wist wel gewoon staan, wist wel, maar dan wist je helemaal net wat het weer natuurlijk. Nee. Maar goed, dat hele voorstellen, dat fantaseren, dat iets maatje. Toen wist ik al heel snel dat wel ik. Zullen ze hier nog? Ik heb iets. Ja. Je? Oh ja, Wat kijk. dan? Och, heren, dan moest hem pakken. Ik pak hem. Ik pak hem. Ja, dat vind ik wat. Ja, dat vind ik daar wat. komt er. Hoe zegt ze nou dat bied hier? Ja, een scherp eeg, hè? Wat een mooie. Zie je ook, dit is een blank voorrandje. Dat is wel een mooi beestje. Ja, prachtig, hè? Ja, een mooi beestje. Ja. Oh. Ja, dan gaat het. Taking off from Mississippi, where
Wie ben onderwijs naar Nijlongen. Het dorp waar Joke binnen is en waar had een groot pad van een familieskiernis leidt. In een Nicolaaskerke, midden in Nijlongen, lees een soort ontinken van Joke. Benamen Onna Beppe. Tjerkje van Nijlongen. Ja, Tjerke, het kan ik kan, wel zeggen. Hè? Ja, maar alle graven. Ja, heel een bijzonder Heel de gezicht, hè? familie, ja. Het is een mooi kerk, ja. Oh, erg hoor. Nou joh. Maar dit is net heel... je bent natuurlijk nog heel vaak West, hè? Ja, hè? Ja, net alleen nog maar eens beppen, maar natuurlijk letterlijk, omdat mijn huidje luidt. Ach, mijn mem luidt hier, omkes en tantes liggen hier. En, ja. Je kwam je vroeger praten? Nou, protten. Ik ben natuurlijk iets niets, maar als ik bij mijn beb uit van huis weer, dan gingen we heen en alle begrafenissen vanzelf. En dan zei ze van, nou, dan komt bij Beppe uit van Hoes. Ja. Wie is dat vaak? Wie is er vaak uit van Hoes? Kwamen ze hier Ja, best best wel vaak, ja. Vond ik fijn. Mijn beppe was een levenvrouw, ja. Ja, ik houd een soort van mijn beppe. Warmte, ondacht, genegen niet. Ik hier Ja. een wat foto van. Ja, maar dit is wel een Jeppe. hele mooie foto van Ja. ons beppe, hè. Wat wie dit voor vrouw? Wat wie we hebben voor vrouw? Hartelijke, warme vrouw. Stille vrouw, ik word, ja, stil. Krijg als uw mem, haar dochter. Ja, wie was stille meisken. Want zie je net het makkelijkste leven hoor. Nee. Ze wil jong weduwen, maar fjouwe band, 2 jongens en 2 famkes. En toen ben die 2 jongens op heel jonge leeftijd verongelukken met een motor. Tegelijk hier op die dik hier, de tramboy. Bezig in een malkrieder onrieden, allebei op slag neer. En die waren nog in 30, zo wat weer het leuk. Ja, in 55. Maar daar weet ik als band dan niks van natuurlijk. Ja, letterlijk weet je wel dat, maar omdat er nooit praat wordt hoe de pijn of het verdriet wat het dient had. Ja, weet je dat als band ik net vanzelf, dat realiseer je pas later. Hoe is just en nou nee, van. Nou ja, dan begreep je wel, er werd heel weinig hoe splutsen. En dus mem, wie een hele stille vrouw, ik denk dat ik net genoeg dat verdriet kwijt kan hebben. Want wie natuurlijk in die tijd zei, ja, dit is gebeurd, maar je kan het net weer omdraaien, dus je moet er maar gewoon terug. En daar hij het naartoe, werk aan de winkel. Dat denk ik, ja. Nooit door hand. Nee, hè? Nee. En draagt dat zelf ook nog mooi? Ja, ik denk op een bepaalde manier dat je het verdriet, wat misschien net bepraat werd, maar wel veelbaar is, wel bijgedragen. Ja, dat herken ik wel, ja. Ja, dat accepteer ik ook wel bij mezelf, ja. The people on the city streets, the farmers on the plain. Joke hier een lokkige jeugd in Snits. Maar dat veroren doet ze in de puberteit kwam. En de zijde krijgt al van, wist een heel opwekt en blierd famke. Ja. Maar dat had eigenlijk zeg wel een oortier te horen. Op die veertje waren dat echt wel wat oors, of net? Nou ja, omdat ik toen mijn broer en zus en gingen naar je tegelijk het huis uit. En toen ben ik alleen nog maar eens uit de mem. En dat weer volle stille natuurlijk. Ja. En volle alleenniger. En ja, ik hier vrijheid, blijheid. Maar ik weer er eigenlijk heel nog net zo aan ta. Het was eigenlijk een beetje te rommel hier. En u zei de mem die ging simmers altijd met de boot voort. En dan wie ik alleenig, en in het weekend zei ik, en dan wie ik alleenig thuis. Ja, daar heb ik wel wilde dingen in. Iets die om mijn eigen grenzen heen gingen, wist je wel? Omdat het modern weer. Maar jongens naar bed. Maar ik zocht eigenlijk leefde, maar ja. Hoe vertaal... Nee, dat zou je net zo leuk wist. Nee. Hoe is just en nou naar je waarom, naar dat famke van al die tijd? Nou, best alleenig en best vast in ja, net communiceren kennen over wat je werkelijk willen. Wist wel, want hier je helemaal gewund voor, dat wist je helemaal net. Je toch zei jij het. En ik moet me daarbij oppassen. Ja. Ik doe het fout, wist wel. En ik denk dat dat nog altijd wel een grote onzekerheid bij mij speelt. Joke wist al betier dat ze toneelspielster willen worden en sprong uiteindelijk in het jippen. Ze verhuisden naar Maastricht om daar aan de toneelschool studeren te gaan. Ja, toen ging ik dus naar de toneelscholen. En toen jij ik ineens ergens bij. Dat was wel fijn. Dat was wel sfeer, want ik weet natuurlijk de hier van Friesland. Toen zit ik in het eerste uur en ik vond het sfeer, ik het moeilijk. En zei, dan bel ik uw mem. En toen zei uw memsje mij, ach Vanke, dan kom je toch gewoon weer thuis.
En toen dacht ik, nee mem, dat kan het. Ik moet trots zetten. En dan jij ineens ergens bij. Ja, dat is wel fijn. Ja, alsjeblieft. Hel je maar op. Oh, ik heb een biet. Kom maar. Pas maar die eigen, zit ik nou in de warme dij? Nee, dit kan ik goed. Zo, oké. Serieus joken. Oh, wat mooi. Prachtig visje, hè? Och, prachtig. Ik heb een blank voorentje. Wat een mooi beestje. Ja, dat uniek, hè? We zetten hem gauw bij weer om. Ja, doe maar. Kunnen we mooi zwemmen. Wat een schoonheid. Nou, Joke, ben ik heel wat te weten kan, Woody. Zo, Ja. ik hoor het visje. Ja, dan het visje. Ja, ja, en hebben we ik nog hoor wat het vangen. Ja. Nee, heel leuk om hier even zat te werken. Ja. Na je week inbied, Jan-Jaap van der Wal. Hier neemt dus mooi naar Sien Ljouwert. Goeie!